Pa-análisis y opinión. Entrevista ku. Pa-informar en tu tópico. Entrevista ku. Objetividad, danos misión y nos misión. Entrevista ku. Política, farándula, actualidad. Entrevista ku. Una nueva confianza. Hey, Shanantur, boa noite. Welkom, bom ministro conosco aqui na plataforma entrevista com a nós está improvisar den auto, nós está sim depois den auto para nós por conduzir o programa aqui. Welkom, nós está contente de por ter junto cubo a vez mais, nós está contente por conduzir programa sumamente interessante para abo, nós por donar o costa para por conhecer política mais. Nós usa testa e jingle cortico awe. Porque tinha assim na roupa gosto para nós preparar assim na roupa pergunta para o professor Hokers, então nós que evitar que nós entro de vida assim na largo de maneira costume também. Estamos acostumados com nós de largo simplesmente da PC, nós esse aqui awe. A mim também se agora aqui de meu computer, a mim põe aqui na nan, a mim também se share. Mim também se share o programa assim nem com tudo para o aqui. Lá a minha bom menina colega Henry tem Henry de contar com Hey Javier, boa noite. Saludo voor die batalha na Halton, onde de Koststad batalha. Não, me dá na Anglo aqui, me dá na Anglo viva o baseball hoje. Começa mais direto a have back, que me muito não começa sport back, nós estamos mais com dentro mesmo coisa. Meneer hartstikke bedankt dat de jongens weer kunnen sporten. Ja. Comandante? Sim, seguro. Hey, batalha. Bom, tremendo, batalha na nossa na Cochau. Eu trouxe com programa sumamente interessante. Conheci amigo, senhor professor Gerard Hokers, que está diferente do nosso programa. E nós também tique mais em frente de lo que tem nós de lá, de Javier, tudo o que não está bem, de próximo dia, luna, não. E também nós tiramos vista riba gabinete holandês com a cabecinha e sua relação com nós e seguramente com o secretário de Estado novo, mevrouw Van Huffelen. Sim, esse é seguro, mas que está algum tema interessante, me quer para também de financiamento de partido político aqui no Holanda, que é coisa também, me quer abrir programa sumamente importante, programa caminha com nós e nossa audiência lo becinha, mas eu vou mencionar, compartilhar o programa aqui, compartilhar o programa aqui com o turende. Pasini nang abriu o Facebook, assim não também por WhatsApp, o programa aqui e está mais. Agora estamos em nível de prensa, para mim está franco, me não logo discutir ainda, mas tem net no final uma pergunta de variante novo, que tinha onde está algum caminho aí, pero me não assiste a conferência de prensa nessa totalidade ainda. Então eu acho que mais cuidado, assim me importa preparar para domingo próximo do programa. O que gosto na show. O ficou sungando, mas como ele tem visita cerca de marca de que banda nangue com mais assunto, que me indica dependendo para domingo ou outra para virar programa sumamente caliente, maneira para acostumar com ele. Pero awe, lá nós introduzi primeiramente nosso invitado, que é o senhor Gerard Hokers, nós também conhecemos programa claro na holandês. Meneer Hokers, goedenavond. Boa noite, goedenavond. Goedenavond. Ik zei net, we gaan het programma in het Nederlands doen, maar zouden we het ook in Papiaments kunnen doen? Nou, ik versta het redelijk, maar het spreken van Papiamento, dat is niet hopiebon bij mij. Dus, Oké. Nou, eerste vraag, wat ik nu de laatste tijd altijd stel. Is het jou nog gelukt om COVID-vrij te blijven? Weet ik niet helemaal zeker. Ik heb wel braaf alle prikken gehaald. Ook zelfs de booster. Dat heb ik trouwens vooral gedaan omdat ik anders niet meer naar Duitsland kan. Waar ik ook werk. En dan kom je daar het openbaar vervoer niet meer in. En geen restaurant meer in. Dus ik heb de booster maar genomen. Dus ik weet eigenlijk niet of ik nou ook al COVID gehad heb of niet. Ik heb wel wat gehoest laatst en zo. Maar ja. En je kunt je ook wel laten testen. Hè? Want de teststraten zitten vol. Dus maar goed, ik heb in ieder geval nergens last van gehad, laat ik het zo zeggen. Ja, oké, nou, dat is fijn om te horen. En natuurlijk een hele fijne jaar er nog voor u toegewenst. Want het zit nog in het begin van dit jaar.
hopelijk veel geluk voor jullie over dit jaar. Ja. Dankjewel. Ja, hetzelfde. Inderdaad, voor jullie allebei. Ja, van mij kan ook. Ja. Heel Laten veel wij gaan gezond. naar de thema's. We hebben jullie uitgenodigd. Ik heb op de flyer geschreven, Koninkrijksrelatie. Wij zitten bijna in een nieuwe Koninkrijksrelatie, als ik het zo mag verwoorden. We hebben een nieuwe staatssecretaris, we hebben een nieuwe minister van Koninkrijksrelatie. We hebben een nieuwe premier op Curaçao. Die van Aruba is hetzelfde, maar wel een nieuwe kabinet gevormd. Sint Maarten is denk ik 1,5 jaar of zo dat ze daar zitten, of iets meer. Dus het lijkt alsof voor de kasteilanden alles is vernieuwd, om zo te zeggen. Zeg ik het goed of zeg je van nee, het is anders? Nou ja, kijk, de huidige Sint Maartense regering is al bijna een record, hè? Die zit inderdaad al ruim 1,5 jaar. En voor Sint Maarten is dat sinds 2010 heel lang. Dat is een record, ja. Sint Maarten hebben de regeringen de afgelopen jaren meestal niet zo lang gezeten. Dus dat valt eigenlijk niks tegen. Maar inderdaad, nou ja, Aruba is natuurlijk wel continuïteit, omdat de minister-president en de grootste regeringspartij de MEP doorgaan, maar wel met een nieuwe coalitiepartner. Dus dat is ook wel toch in zekere zin een nieuw kabinet. Ja, en de grootste... Nederland heeft natuurlijk ook een rare continuïteit, omdat dat is ook wel natuurlijk een wonderlijk verhaal dat het bijna een jaar duurt om tot de conclusie te komen dat je met dezelfde 4 partijen verder gaat die de vorige regering vormden. Daar zijn wel redenen voor, maar dat is de meest drastische vernieuwing in zekere zin is natuurlijk Curaçao. Waar echt een ander kabinet gekomen is, dat een ander geluid verkondigt en een ander beleid eigenlijk wil dan het vorige kabinet. Dus daar zit eigenlijk de grootste politieke breuk in. In 2021 zou je kunnen zeggen. Meneer Gerard, hun hebben het altijd een gezegde, nieuwe rondes, nieuwe kansen. Ja. Ik heb volgens mij op televisie of gelezen dat meneer Rutte had het over in zijn nieuwe kabinetperiode gaat hij zorgen voor een betere samenwerking met de eilanden. Ja. En hij had het zo verwoord, het gaat over gelijkwaardigheid. Ja. Is het kwaadje nu gevallen? Of is het weer een stunt van meneer Rutte? Dat is een goede vraag. Kijk, wat natuurlijk iedereen op Curaçao en op de andere eilanden opgevallen zal zijn, is dat de vorige staatssecretaris heel graag door wilde. Nou ja, hij wilde nog liever minister van Defensie worden, maar als dat niet kon, dan wilde hij ook wel graag verder als staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. En dat is niet gebeurd. Hè? Dat zou je kunnen zien als een subtiele manier om te zeggen dat het allemaal niet zo denderend ging met deze staatssecretaris. Hè? Dat na 4 jaar, of eigenlijk na bijna 5 jaar, want het is natuurlijk ook nog bijna een jaar demissionair geweest, dat de tevredenheid bij de politieke basis wat zei je? Ik zeg, de tevredenheid van beide kanten, of de ontevredenheid van beide kanten. Precies, is niet zo denderend inderdaad. Ja. Dat kun je op zijn minst, denk ik, wel concluderen. Dus een nieuwe staatssecretaris van een andere partij ook. Het vorige kabinet was het CDA, de houder van de portefeuille. En nu is dat D66. Dat zijn overigens allebei partijen die van oudsher bekend staan als redelijk Antillenvriendelijk. Dus in die zin is het ook weer niet zo'n grote breuk. En we zullen dus moeten afwachten wat Van Huffelen gaat doen. Zij heeft er officieel ook een hele tweede taak bij. Hè? Ze doet niet alleen koninkrijksrelaties, maar ook digitalisering. Dat is een heel onderdeel van haar portefeuille. Dus we zullen ook moeten afwachten hoeveel tijd zij aan de koninkrijksrelaties gaat besteden. Of dat ook überhaupt haar hoofdtaak wordt, weet ik nog niet. Moeten we afwachten. En wat wel opvallend is dat in dit regeerakkoord, en ik herinner me niet dat dat eerder zo opvallend het geval geweest is. In dit regeerakkoord staat een duidelijke paragraaf over de koninkrijksrelaties en die staat voorin. Het is geloof ik op pagina 2 of 3 van het regeerakkoord. Dat is vrij opvallend. Dat het dus niet een soort van, afterthought is, zoals vroeger vaak het geval was, maar dat kennelijk dit kabinet wel wil dat de koninkrijksrelaties een soort van wezenlijk deel van het kabinetsbeleid zijn. Hè. Ze worden prominent in het begin van het regeerakkoord al genoemd. Er staat niet zoveel, maar dat heeft er ook weer mee te maken dat het een regeerakkoord is dat dus nog uitgewerkt moet worden. Maar de bedoeling is dus dat de betrekkingen met de eilanden gelijkwaardiger worden.
En de meest opvallende passage erin, vond ik in ieder geval, die dat aan handen en voeten moet geven, is dat dit kabinet voor het eerst nou zegt dat het de bedoeling is dat Aruba, Curaçao, Sint Maarten en zo staat het dan, een proportionele stem krijgen in de Staten-Generaal. Oké. Niemand weet nog wat dat precies Wat dat inhoudt, Nee, ja. er zijn al Kamervragen over gesteld, hè, maar die zijn gesteld aan de minister. En nou is natuurlijk Hanke Bruins-Slot als minister van BZK officieel ook wel de minister van Koninkrijksrelaties. Maar ja, het zit in de portefeuille van de staatssecretaris. Dus ze heeft ook gezegd, ja, daar ga ik nog niet te veel over zeggen. Dat moet mijn ambtscollega natuurlijk doen, want het zit in haar portefeuille. Dus het kan nog van alles gaan betekenen, maar wat in ieder geval duidelijk is dat dit kabinet dus wil gaan werken, hoe dan ook, aan een model waarin Aruba, Curaçao, Sint Maarten op de een of andere manier meebeslissen, in plaats van alleen maar aanwezig kunnen zijn, zoals tot nu toe in het statuut het geval was. Ja, en zeker wat betreft bijvoorbeeld, een goede voorbeeld is de geschillencommissie. Dat je ziet duidelijk dat we hebben, ja, we zitten daar om te zitten, maar we kunnen niks beslissen. Nee. We kunnen een van de dingen die Knops natuurlijk niet tot een goed einde heeft weten te brengen, en nou wie dat nou precies ligt, nou daar kunnen we lang en kort over praten, maar in ieder geval het is niet gelukt, hè, is het tot stand brengen van de geschillenregeling. Ja. En dat heeft denk ik ook echt te maken met het feit dat de opzet van die geschillenregeling altijd zo gebleven is dat eigenlijk alleen maar het Nederlandse verlangen was. Ja. Je moet absoluut zeggen dat Aruba, Curaçao, Sint Maarten, vooral Aruba trouwens, erin geslaagd is om in dat ontwerp zoals het er lag aanpassingen te brengen die in het voordeel waren van de eilanden. Maar dat zijn natuurlijk aanpassingsstructuur op een fundamenteel model dat niet beantwoordde aan de wensen van de eilanden. En dat is gewoon dat is een kernfout. Dat leidt tot de idiote situatie dat je wil een geschillenregeling omdat het dan moet gaan helpen bij het voorkomen of in ieder geval het oplossen van geschillen tussen Nederland en de Caribische landen. En over die geschillenregeling zelf krijg je dan een fundamenteel geschil. Dat schiet natuurlijk niet op. Maar meneer Gerard, iemand heeft een mooie commentaar over gehad. Hij zegt dat is geen geschillencommissie, dat is een verschillencommissie. En dat heeft hij helemaal gelijk in. Kijk, het kernprobleem bleef dat de geschillenregeling zoals die er lag, het bleef het mogelijk maken dat zeg maar, de Nederlandse ministers in de Rijksministerraad altijd als puntje bij paaltje kwam, ook in die geschillenregeling, hun zin door konden drukken. Minder makkelijk dan in het model zoals het er nu ligt. Absoluut. En ik heb ook wel, toen de geschillenregeling er lag, heb ik ook wel gezegd, als dit nou het beste is wat je kunt krijgen. Kijk, je constateert nu, als Aruba, Curaçao, Sint Maarten, dat je rijdt rond in een ongelooflijk verrotte Toyota Tercel. De motor pleurt er onderuit en de banden zijn ook lek. Je wilt eigenlijk een Ferrari. Nou, die Ferrari krijg je niet. En wat je aangeboden wordt is zeg maar een redelijk goede nieuwe Sanjong. Dat is, en dat wil je eigenlijk niet. Je wilt die Ferrari. Maar goed, je kunt zeggen van ik neem de Sanjong. Want het is in ieder geval beter dan die verrotte Tercel waar ik nu in zit. Maar ja, je kunt ook zeggen, ja, maar die Sanjong wil ik eigenlijk ook niet. Want het is nog steeds geen Ferrari. Nou, maar dan wil ik daar vragen. Hoe dit lijkt zelfs een beetje dictatoriaal als ik het hoor. En sterker nog, het lijkt alsof het hele autonomie en ook statuut niet werkbaar is. Niet bindend is. Ja. Dan ga ik nog iets verder. Als ik het uitpak in de zin van de staten vergeleken met de overheid. Het is bijna dat de laatste 10 jaar heb je parlementen die niks kunnen zeggen. Die zijn daar om daar te zijn. Hoor ik dit ook in dat hele geschillen gedoe? Er is natuurlijk een reden dat de roep om een goede geschillenregeling eigenlijk na 2010 aangezweld is. Hè? Ik bedoel, de huidige rare regeling in het statuut waarin de gevolmachtigde minister wel bezwaar kan maken. Dan kan hij het een tijdje tegenhouden en dan wordt hij uiteindelijk toch overstemd. Die regeling heeft er natuurlijk altijd ingestaan. Maar heel lang is het nooit zo'n thema geweest. Gewoon omdat, plat gezegd, Nederland zich gewoon niet zoveel met de eilanden bemoeide. En het is een ding geworden toen Nederland zich steeds meer met de eilanden is gaan bemoeien op een manier die de eilanden maar matig bevalt vaak.
En dat heeft de roep om zo'n geschillenregeling versterkt. En daarom is het ook, onder andere daarom, is het ook in 2010 in het statuut gezet dat die nieuwe geschillenregeling er moet komen. Omdat de bestaande gewoon niet goed werkt. En dan is het natuurlijk vrij treurig dat je 12 jaar later nog steeds geen regeling hebt. En nu heeft Nederland dan gezegd, die eilanden moeten dan maar zelf met een initiatief komen. Nou, dat is ook nog niet gebeurd. En dan is de kans natuurlijk dat Nederland daar weer nee tegen zegt. En zo schiet je niet op. Maar het gevolg van dat alles is, van het ontbreken van zo'n goede geschillenregeling, is wel dat, en dat heeft natuurlijk ook te maken met het feit dat de coronacrisis blootgelegd heeft dat de economieën van Aruba, Curaçao en Sint Maarten heel kwetsbaar zijn. Dat wisten we natuurlijk eigenlijk altijd al. Ik herinner me niet anders dan dat er eind jaren 90, begin jaren 2000 ook al wel rapporten waren die zeiden, ja, als je economie voor 80% van toerisme afhankelijk is, dan heb je een probleem als er wat gebeurt met het toerisme. Dus, maar de COVID-crisis heeft laten zien wat er gebeurt als dat toerisme dus geraakt wordt. Dan stort inderdaad eigenlijk je overheidshuishouding in elkaar. Nou goed, daar moet Nederland dus bijspringen. En op zich is het ook weer niet zo idioot dat Nederland zegt, als wij 3 miljard euro in jullie gaan stoppen, dan willen we ook wel een beetje zeggenschap over wat er met dat geld gebeurt. Dat is een hoop geld, dat is ook wel weer zo. Maar juist als je dan een goede geschillenregeling zou hebben om conflicten op te lossen die daarover, dat had een hoop kunnen schelen. Ik denk dat het hele Coho-dossier bijvoorbeeld een stuk minder vastgezeten had als die geschillenregeling 6 jaar geleden gewoon gemaakt was, weet je wel? Als die in 2014 of zo in werking getreden was. Maar ja, dat is daar wil ik even inhaken. Omdat op de eilanden hebben we het gevoel, Nederland heeft zich gemanoeuvreerd in het feit dat hun hebben achteruit geleund en hun liet het schip stranden van de eilanden. En op het moment dat de pandemie op die eilanden terecht was gekomen, hebben ze gezegd, dit is onze kans om hun allemaal in onze zak te steken en met onze regelgeving op tafel te komen. Ik vond het manier dat die kogel tot stand is gekomen wel een beetje gemeen. Ondanks dat het in ons belang is, maar het manier dat het is in elkaar geflanst, vond ik niet zo netjes. Of niet? Nou ja, kijk, ik kan me voorstellen dat zo'n gevoel bestaat, hè? Ik denk niet dat het klopt. Althans, ik denk niet dat het klopt in die zin dat Nederland een soort van masterplan heeft al jarenlang om de eilanden weer over te nemen. Dat is een gedachte die ik wel vaker hoor in de West. En waarvan ik altijd denk, dat vooronderstelt dat Nederland een soort van wezenlijk belang heeft bij die eilanden. Terwijl de meeste mensen in Nederland en ook de meeste politici echt, om het plat te zeggen, liever van die eilanden af zouden zijn. Als wat Rutte jaren geleden zei, als jullie onafhankelijk worden, dan hoef je maar te bellen en morgen ben je het. Dat is wel een beetje waar. Heel veel Nederlanders, als ik een lezing geef in Nederland over het statuut of over de Antillen, dan kun je de klok op gelijk zetten. Dan is er altijd iemand, meestal is het een vent van een jaar of 60, die dan op een gegeven moment boos opstaat en zegt, ja meneer Hoogens, wat kosten die eilanden ons allemaal eigenlijk wel niet? Voor zover het Nederlanders interesseert is het vaak, het kost ons alleen maar geld en we hebben er niks aan. Dus vanuit dat perspectief willen veel Nederlanders er gewoon van af. Dat gezegd zijnde, is het denk ik wel zo dat COVID voor veel politici in Den Haag een kans geweest is om te zeggen, oké, wij vinden dat er al jarenlang een groot aantal problemen op die eilanden zijn die niet opgelost worden. Nu ze ons geld nodig hebben, is dat wel de gelegenheid om met een, dat is een oud spreekwoord, hè? Diens brood men eet, diens woord men spreekt. Dus een oud Nederlands spreekwoord. Als je van iemand afhankelijk bent, dan moet je ook een beetje doen wat hij wil, hè? En in die zin, en zeker voor het eerste ontwerp van de Coho-wet, zoals die in de zomer van 2020 gemaakt was. Ja, dat was de chair. Ja, toen het of de chair was, precies. Ja. Waarvan niemand in Den Haag toen wist dat dat... Maar er was nog een stap ervoor, hè? Want daarvoor hadden we over groeiakkoord en groeistrategie. Ja. Dat ging niet door. Er was hier zelfs een hele delegatie om met de haven van Rotterdam in gesprek te gaan en alles. Dat ging uiteindelijk niet door. Nederland zegt het ging niet door omdat het niks gedaan werd op de eilanden. Vanuit de eilanden hoor je van nee, het ging niet door omdat Nederland niks heeft gedaan daarmee. Ja. Niemand weet dat inhoudelijk hoe dat zit. Ik durf je ook niet te zeggen, maar ik zie het plaatje nog voor me hoor, van Ruggenaat en Rutte samen. Hè? We gaan samen geld verdienen.
Box in plaats van... Ja, precies. En dat was voor de pandemie, hè? Voor de Dat was pandemie. voor de pandemie, ja. Ja, Ja, maar zeker. om dan... dus dat was die akkoorden en dan de Che en dan de Coho. En Coho. men zegt wel dat het uitvoeringsagenda, dat wordt gemaakt op de eilanden, op de landenpakket. Wordt op De gemaakt. landspakket op de eilanden. Eilanden. Dus Ja. dan vraag ik me af, waarom is het zo, is de Coho zo negatief als de eilanden het zelf maken? Ja, nou ja, kijk, wat ik net wilde zeggen, hè, dat eerste ontwerp, toen het inderdaad nog de CHE was, de Caribische Hervormingsentiteit, zoals het moet gaan heten. Dat was overigens, het laat prachtig zien hoe gering de kennis bij ambtenaren in Den Haag ook is, ook van ambtenaren die dus dit in hun dossier krijgen, dat je dus gewoon niet weet dat Che in het Papiamento, laat ik zeggen, niet een hele prettige, dat niemand dat weet, hè? Ja. Gewoon de kennis van zoiets elementairs als gewoon, nou ja, het Papiamento, dus bij veel ambtenaren in Den Haag gewoon niet aanwezig is. Hè? Maar dat eerste ontwerp van die wet vond ik zelf, dat ging heel ver. Ik vond dat echt, toen ik dat ontwerp las, dacht ik, nou, dit kan eigenlijk niet. Hè? Nou, daar heeft de Raad van State ook wel van gezegd dat het eigenlijk niet kon. En inmiddels is het op een aantal punten fors aangepast. Maar het was zeker in het begin een regeling die met zich gebracht zou hebben dat bijvoorbeeld de Curaçaose Staten eigenlijk niks meer te zeggen zouden hebben over de besteding van het Curaçaose geld. En dan kun je afvragen, waarom zou je nog verkiezingen houden? Ik bedoel, en wat ik zelf, dat weet ik nog heel goed, in de memorie van toelichting, het meest schokkend vond, was dat daar een passage in stond. En daar stond in, omdat het om heel veel geld gaat, is democratische controle heel belangrijk. En dan denk je, democratische controle, ja. Want de Nederlandse belastingbetaler gaat dit geld opbrengen. Dus is het heel belangrijk dat de Staten-Generaal toezicht houden over de besteding van dat geld. En toen ik dat las, dacht ik, dus wacht even. Degene voor wie deze maatregelen de meest ingrijpende gevolgen hebben, zijn de inwoners van de eilanden. Zij kiezen op zich ook parlementen. Maar kennelijk is het volstrekt niet van belang dat die parlementen daar iets over te zeggen krijgen. Democratische controle betekent dus, althans dat was eerst het idee, democratische controle door het parlement in Den Haag. Maar daar stemmen de Arubanen, Curaçaoërs en Sint Maartenaren niet voor. Ja. Dus dat vond ik een heel, niet een mooi, maar eigenlijk een heel schrijnend voorbeeld van wat jij eigenlijk net zei. Ik zeg, dan kun je net zo goed geen verkiezingen houden. Dan zitten de staten er voor spek en bonen bij. Nou, dat is inmiddels voor een flink deel wel gerepareerd. Ja. De laatste versie die ik in ieder geval gezien heb, dat was ergens van vorig jaar oktober. Ik ben in de zomer, vorig jaar zomer ook nog betrokken geweest bij de eindfase van de onderhandelingen. En het interessante is dat er dus op een gegeven moment kennelijk dus ambtelijke overeenstemming was, maar dat dus nu toch weer nu alweer een tijdje, geen politieke overeenstemming is. En wat er dan dus gebeurt, en dat kon je natuurlijk wel een beetje verwachten, is dat in ieder geval het demissionaire kabinet deed dat in de eindfase, dat je dan gaat zeggen, oké, er is geen politieke overeenstemming. Die politieke overeenstemming moet er wel zijn, want het gaat formeel om een consensusrijkswet. Nou ja, als er geen overeenstemming is, gaat er ook geen geld naar Curaçao. En Nederland weet natuurlijk donders goed dat in feite dus die onderhandelingen altijd zo zullen moeten eindigen dat Curaçao op een gegeven moment bij het kruisje gaat tekenen, want anders krijg je geen geld. En zonder dat geld, de economie begint nu een beetje op te leven, er komen weer wat toeristen, het begint een beetje. Maar het probleem Venezuela is er nog steeds. Er komen nog steeds geen Venezolaanse dagjes mensen. Nou, dat blijft ook de komende jaren wel zo, vrees ik. Want voordat Venezuela weer een beetje op de raffinaderij staat stil. Ja, dat is ook de raffinaderij ligt stil. Ik bedoel, dus de economie heeft nog steeds een behoorlijk forse dreun gekregen. Maar ik heb het ook wel eens tegen mensen gezegd. Dan moet je je voorstellen dat Nederland in zulke economische problemen zou zijn. Dat bijvoorbeeld de Europese Commissie zou zeggen, nou, in Nederland, we geven jullie 50 miljard. Maar dan moet je wel dit rijtje instructies opvolgen. En het Nederlandse parlement heeft daar verder eigenlijk voortaan niks meer over te zeggen de komende jaren. Want weet je, het gaat om zoveel. Ja, dan zou natuurlijk in Nederland de wereld te klein zijn. Ja, dat zou Nederland nooit aanvaarden. Wat het eigenlijk wel van Curaçao, zeker wat het in 2020 van Curaçao vroeg, dat zou Nederland, weet ik absoluut zeker, zelf nooit aanvaard hebben. Oké, Gerard, vind jij niet dat als die eilanden bij elkaar waren gebleven in de onderhandelingen,
Want ik vond Aruba, die had een soort voorsprong op die andere eilanden. Die ging voor zichzelf onderhandelen. En ik vond dat was niet een goede stap achteraf. Als hun bij elkaar bleven en streven. Want kijk, hun streven allemaal voor precies hetzelfde. Geld, ondersteuning. Dus waarom moesten ze uit elkaar? En dat is wel gebeurd. Ja, kijk, laten we zeggen, nou ja, I hate to be the bringer of bad news, maar ik heb op zich in de aanloop naar 2010 heb ik een paar artikelen geschreven waarin ik toen gezegd heb, ik vind het geen goed idee hoor, om de Antillen op te heffen. Volgens mij is het heel dom. Ik snap allemaal, laten we zeggen, dat je, nou ja, wat de redenen waren. Maar het heeft twee gevolgen gehad, hè. Zeg maar, het stootblok dat de Antilliaanse overheid was tussen Nederland en de eilanden is weggevallen. Dus, laten we zeggen, zowel Aruba was dat al langer gewend natuurlijk, maar zeker voor Curaçao is het maar geld dat ze voor het eerst echt rechtstreeks met Nederland te maken kregen, in plaats van via de Antillen. Ja, en met z'n 5 en helemaal met z'n 6 ben je echt sterker dan ieder voor zich, hoor. Dat is gewoon zo. En iedere keer als ik lees of hoor over dat de 3 premiers met elkaar afspraken gemaakt hebben, dat ze meer samen op willen trekken en meer overleg willen voeren en meer samen willen doen, denk ik hartstikke goed. Ja. Alleen vroeger had je gewoon de Antillen, weet je nog? Dan was het gewoon geregeld, zeg maar, hoe je dat moest doen. Met elkaar samenwerken. In plaats van dat je ad hoc afspraken. En nogmaals, ik bedoel, het is water under the bridge. Dat Antillen komen niet terug, daar geloof ik niks van. Maar ja, dit is wel een van de nadelen. Dat je laten we zeggen, je was altijd al klein, maar je bent nog kleiner geworden. Ieder voor zich, ten opzichte van Nederland. En dat zorgt er dus ook voor dat Nederland, omdat het met alle 3 in principe apart afspraken kan maken, Nederland is daarmee ook in staat om de eilanden uit elkaar te spelen, als ze zich uit elkaar laten spelen. Want dat moet je ook laten gebeuren natuurlijk. Hè? Als je de zaak gesloten houdt en samen op blijft trekken, dan lukt het niet. Maar als je uit elkaar laat spelen, ja, dan kan dat dus ook, omdat je ieder apart bent. Ik maak me wel zorgen, Gerard, voor het toekomstige visie van die eilanden. En zeker van Curaçao. Waarom? Omdat ik heb het gevoel, bijvoorbeeld, ik hoorde de minister van Financiën een tijdje geleden aangeven dat wat betreft die tranches, die voldoen precies voor hun verplichtingen dat hun hebben met de ambtenaren, gebouwen, de financierders. Maar de echte problematieken, sociale problemen, armoede, huisvesting, daar hoor je niks van. Infrastructuur. Er wordt niks erover. Kijk, er is een kabinet die nu 9 maanden aan het regeren. Die zitten 9 maanden in Fort Amsterdam. Maar je hoort nog steeds niet wat gaat gebeuren met dezelfde wijken waar armoede bestond voor de verkiezing. Criminaliteit. Geen werk. Nee, dat is dat niet van belang voor die eilanden? Is dat niet van belang voor de eilanden om daar heel veel aandacht te gaan besteden, zodat je het levensniveau een beetje kan opkrikken? Ja, ik bedoel, natuurlijk. Hè, het is, laten we zeggen, ik moet mensen hier wel eens vertellen dat er mensen op Curaçao wonen die kinderen hebben die de zee nog nooit gezien hebben. En dat gelooft niemand hier. Dan denk ik, ja, maar je woont op een eiland. Dus als jij naar het strand op Blue Beach wilt, dan moet je toegang betalen. Als je dat geld niet hebt, en dan zijn er steeds minder plekken op Curaçao waar je gewoon zelf heen kunt om gewoon aan de beach te gaan zitten. Want ja, overal is een beachclub gerund door een meestal Nederlandse tour operator. Om eens wat te noemen. Hè, maar goed, dus of je hebt geen stroom met water in je huis, of je bent blij dat je op school te eten krijgt omdat de warme maaltijd er anders bij inschiet. Hè, dat soort dingen. Dat weten weinig mensen in Nederland, hoeveel mensen op Curaçao zich in dat soort omstandigheden bevinden. En dat is voor een deel natuurlijk wel degelijk de verantwoordelijkheid van het eiland zelf. Ik bedoel, je bent sinds 1954 autonoom, je gaat er zelf over. Opeenvolgende Antilliaanse regeringen en Curaçaose eilandbesturen ook, hebben dat ook laten zitten natuurlijk. Hè. Zo is het ook, dat moet je ook gewoon onder ogen zien. Autonomie betekent niet alleen maar natuurlijk dat je op leuke zakenreisjes kunt, maar betekent ook dat je zelf verantwoordelijk bent voor het welbevinden van je bevolking. Dat gezegd zijnde,
Je zei net aan het begin al, Curaçao had ongelooflijk snelle regering. Dat is waar. Hè? Het was echt in een recordtijd was die coalitie in elkaar gezet. Ja, binnen 3 dagen waren ze al klaar. Bij elkaar getimmerd. Binnen 4 dagen waren ze al klaar. Ja, bijna klaar. binnen 4 dagen. Nou, daar kan het Nederland duurde wel een wel. puntje aan zuigen. Hè, Het dat duurde wij wel nog voor beter de het stemming. 359 dagen over gedaan hebben om een nieuwe regering op het bordes te krijgen na het ontslag van de vorige. Dus dat is ongelooflijk snel binnen 4 dagen. Maar ja, dat betekent ook dat je dan dus op zich heel snel aan de slag kunt. Hè, er is inderdaad, laten we zeggen, corona is natuurlijk een probleem, hè, maar ook ik heb de indruk, laat ik het voorzichtig zo zeggen als buitenstaander, hè, maar toch, ook ik heb de indruk dat de regering Pisas nog vooral crisismanagement aan het doen is. Hè? Zowel wat betreft de financiële problemen als corona. En dat moet natuurlijk ook allemaal gebeuren. Maar je moet natuurlijk juist ook, zeker omdat je een mandaat van de kiezer gekregen hebt, ook een vrij duidelijk mandaat, om het echt anders te gaan doen dan de vorige regering. Ja. En om andere accenten te leggen die inderdaad juist veel meer zouden moeten gaan om armoedebestrijding, om sociale verheffing. Hè, dat is toch een beetje waar in ieder geval de MFK ook duidelijk campagne op gevoerd heeft. Hè? Ja. Ja. En dat moet je dan wel gaan doen. Of je moet op zijn minst, ook als je misschien kunt zeggen van voorlopig ontbreekt ons het geld, maar je zou op zijn minst kunnen gaan uitleggen hoe je het dan wilt gaan doen als je dat geld wel hebt. Ja, maar meneer Hogers, de laatste Rijksministerraad was het ging wel door. Het ging wel door, maar niemand was blij. Iedereen kwam met een zure gezicht buiten. Meneer Knops was totaal niet blij met het resultaat. Nee. Not amused, not amused. Nee. Maar het kwam op neer dat Aruba niet akkoord was met het voorstel van Nederland en de andere eilanden gingen Aruba steunen. Yeah. Mooi en aardig om dat te horen, om als één eruit te komen. Ja. Maar uiteindelijk zag ik een paar weken later dat Aruba wel akkoord ging met Nederland. Dus Aruba gaat weer verder. En de eilanden die staan weer in het rij voor de volgende Rijksministerraad te wachten. Of op het volgende Rijksraad te wachten. Er was ook een gedachte bij het laatste Rijksministerraad. Nee, we gaan vandaag met niks akkoord. Want Knops die gaat toch per volgende week, dus de week daarna, zou die weggaan. Dus we gaan niet akkoord. D66 die komt. En daar is het waarschijnlijk iets meer socialer. Dus we gaan nu niet akkoord. We wachten op mevrouw Van Nuffelen. Dat mooie dame met een felle gezicht. We gaan met haar. Met een leuke accent, ja. Ja, met een leuke accent. Die zelfs En interessant haar. Ja, klopt. Maar denk je dat het een of ander gaat veranderen in deze periode met een nieuwe staatssecretaris? Goeie vraag hoor. Vast. Ik bedoel, het is iemand anders. Ze gaat vast andere accenten leggen. Ze is van een andere partij. Dat maakt uit, denk ik. Maar ook niet zo heel veel. Want er is in de Nederlandse politiek een behoorlijk grote consensus over wat de problemen zijn en hoe ze opgelost moeten worden. Kijk, de gedachte dat dit nieuwe kabinet, laten we zeggen, dat ontwerp van die Rijkswet Coho helemaal in gaat trekken. Ik denk niet dat dat gaat gebeuren. Nee. Er is ook gewoon in de Kamer veel te veel politieke steun voor dat model. Het is denk ik wel zo bijvoorbeeld dat de komst van iemand als Jorien Wuiten, natuurlijk gemachtigde minister van Sint Maarten geweest is, die nu in de commissie Koninkrijksrelaties zit. Nou, dat is iemand die verstand van zaken heeft, die de eilanden goed kent. En die dus, dat is een van de eerste keren dat we in de Tweede Kamer een politica hebben zitten die niet alleen daar vandaan komt, maar ook gewoon veel politieke ervaring heeft in het bestuur daar en in het bestuur hier. Dus dat maakt denk ik uit. Maar je moet daar ook weer niet, zij gaat in er eentje echt niet, laten we zeggen, de brede consensus over hoe het ongeveer moet veranderen. En die consensus is in Nederland toch wel, er gaat 3 miljard, 3,5 miljard die kant op. Dat is onder andere nodig omdat hoognodige hervormingen nu al jarenlang niet uitgevoerd zijn. Dat moet nou wel gaan gebeuren. Zo niet goedschiks, dan maar kwaadschiks. En als ze er geen zin in hebben, dan krijgen ze geen geld. En dus in die zin, als Curaçao en Sint Maarten en misschien ook Aruba wel denken dat ze een game of chicken kunnen spelen met Nederland en dat Nederland dan als eerste gaat uitwijken. Ik denk het zelf eigenlijk niet. Nee, maar ik denk dat onze problemen iets groter is dan wij denken, Gerard. Omdat, kijk, die kool is in ons voordeel wat betreft het financiële kant.
landenpakket hebben we zelf een beetje in elkaar geflanst. Het heeft te maken met onze nodigheden voor het eiland. Maar mijn grootste zorg is de uitvoeringsagenda. We hebben bijna 500 ambtenaren zijn met VVU lekker met pensioen gegaan. En je merkt dat de goede ambtenaren, die waren zat van het manier dat de is geworden de laatste jaren. Ja. Ik zeg, weet je, ik zit goed in mijn vel. Doei troeloei, ik ga een ander werk zoeken. Maar de uitvoeringsagenda is het belangrijkste deel van het afspraak met Nederland. Want nu moet het uitgevoerd worden. En ik weet niet dat wij het kunnen bewerkstelligen. Denkcapaciteit. Ja, ik wil dat echt niet benoemen, want mensen gaan jou gaan verkeerd over je denken. Maar het heeft te maken met daadkracht. Daadkracht zeker. Oké, denkcapaciteit ook een beetje. Die capaciteit heb je nodig. Maar daadkracht missen wij en mankracht. Ja, ook. Ja. Dat is ook niet eenvoudig op te lossen. Nee. In zekere zin. En ook dat is natuurlijk, met alle respect, maar dat is er niet beter op geworden door de opheffing van de Antillen. Ook daar gold, met z'n vijven had je meer vliegwielenergie dan ieder voor zich. Ja. Zeker voor Sint Maarten geldt natuurlijk dat arme eilandje met zijn 25.000 of 50.000 mensen. Wie zal zeggen hoeveel mensen er precies inmiddels op Sint Maarten wonen. Maar het is natuurlijk echt klein. Om alles te kunnen doen wat ze ook op basis van het landspakket zouden moeten doen. En zij hebben dan ook nog eens een keer dat ze in het kader van de wederopbouw naar Irma met, God beter het, als ik het zo mag zeggen, de Wereldbank moeten praten. Dat gigantische instituut, dat bijna monster in Washington, waar dat kleine Sint Maarten dan zelf zaken mee moet doen. Ja, dat is natuurlijk ook een model. Ja, het is gek geworden. En dat blijkt dus ook niet te werken. Wat een verrassing inderdaad. Maar goed, tot op zekere hoogte geldt natuurlijk voor Aruba en zelfs voor Curaçao ook wel. Dat het is heel veel werk dat je met heel weinig mensen moet doen. En ja, als Nederland, als je dan aankomt met afvloeiing van ambtenaren, dan heb je natuurlijk kans, precies wat je zegt, dat het met name de ervaren goede ambtenaren zijn die zeggen, nou weet je wel, ik geloof het wel. Als ik dit nou is niks meer, ik ga, ja. En laten we zeggen, precies hetzelfde heb je natuurlijk in Nederland gezien. Hè? Een aantal jaren geleden hadden wij zo'n mooie regeling bedacht, immers dat mensen bij de Belastingdienst aan af konden vloeien. En de verwachting was dat misschien 10 mensen daar gebruik van zouden. Honderden ambtenaren bleek. En vooral dus de hele goede, hele ervaren ambtenaren zeiden van, ik ben er zo zat van die hele Belastingdienst. Dus ik bedoel, het is ook geen Curaçao's probleem of zo. Dit heb je in Nederland net zo goed. En onze Belastingdienst laat ook zien wat er gebeurt als heel veel ervaren mensen ermee ophouden. Dan krijg je dus problemen. Maar dat neemt natuurlijk allemaal niet weg dat daarmee de problemen die opgelost moeten worden niet weg zijn. Ja, en ik weet ook niet zo goed. Ik bedoel, voor de hand liggende zet om te zeggen, nou, vlieg maar weer 100 technische bijstanders in. Ja, maar daar gaan we weer. Ja, maar bovendien, zelfs als je dat zou willen, de Nederlandse Rijksoverheid heeft ook zelf zware personeelstekorten. Hè? Ja, zeker. Bedoel, bij heel veel departementen zie je dat heel veel vacatures in Den Haag niet eens te vervullen zijn. Ja, Laat staan dat je dan dus mensen hebt waarvan je kunt zeggen, ach, kan schelen, we vliegen 5 jaar 100 man naar Curaçao toe om nog los van het probleem dat je dan natuurlijk ook weer, ja, weet je, dan kun je net zo goed zeggen van, laat Nederland dan de toko maar overnemen, toch? Maar Gerard, als ik dat aan koppel aan de Rijksministerraad, onder deze overheid was het 2 keer gebeurd dat wij te laat waren met aantal documenten, dus kon Curaçao in dit geval niet doorgaan met een of andere tijdens de Rijksministerraad. En nu met het hele afvloeingssysteem. Denk je want het lijkt alsof men denkt van, oké, nee, mevrouw Van Huffelen, die zal het wel snappen. Zij is meer sociaal, dus zij gaat geen nee zeggen. Nee. Waar het gaat omdat wij een documentje niet hebben ingeleverd. Denk je dat het zo gaat? Ja, weet je, wat daar ook wel weer mooi op elkaar botst, is wat je misschien zou kunnen aanduiden, is een bestuurscultuur. Hè? De Antilliaanse bestuurscultuur, ik heb daar ook wel eens grappen over gemaakt op de Antillen, dat op zich Aruba, Curaçao, Sint Maarten waarschijnlijk veel gelukkiger zouden zijn geweest
als ze ooit de kolonie van België waren geweest. Ja, Vlamingen en Walen snappen veel beter hoe de Antilliaanse bestuurscultuur werkt dan Europese Nederlanders. Omdat in België draait ook veel meer dan bij ons om relaties. Wie ken je? Waar ben je goed mee? Als je iets wilt regelen, een oud gezegde met een Belgische ondernemer is, als je als een Nederlandse zakenman met een Belgisch bedrijf zaken wil doen, dan komt die Nederlander er binnen met een plan. Nou, zo wil ik het gaan doen. En dan gaat het nooit goed. Want die Belg die wil eerst 3 keer met jou uit eten. En dan is dan 3 keer met jou uit eten geweest en dan het idee van, we snappen elkaar wel. Kijk, dan kunnen we zo over dat plan gaan praten. En wat ik maar wil zeggen is, veel Curaçaose politici denken toch, denk ik, te sterk in termen van persoonlijke relaties. Als staatssecretaris Van Uffelen een aardiger mevrouw is, plat gezegd, dan Knops, dan komt het wel goed. Maar Van Uffelen gaat gewoon een regeerakkoord uitvoeren. En die is gewoon verantwoording aan de Tweede Kamer, waar een vrij brede consensus is om gewoon wat in Nederlandse ogen, wat al afgesproken was, uit te gaan voeren. En als ze daar in Willemstad geen zin in hebben, dan moeten ze dat zelf weten, maar dan gaan wij dus geen geld meer geven. Nou ja, dat soort... Gerard, je hebt een hele goede voorbeeld gegeven. Ik ben ontzettend blij mee. We hebben op Curaçao een anekdote. Toen Knops met Pisas een ronde gingen doen. Ze gingen voetballen. Ja. Ze gingen meer met elkaar praten. Ja. Had meneer Pisas het gevoel... Ik dacht dat deze een beetje gemene man was. Maar het lijkt me wel een goede man. Een aardig vent. Maar hij vergeet... Kijk, Nederlanders die houden dingen gescheiden. Als het op sociaal moment is, zijn we sociaal. Op het moment dat het zakelijk is, gaan we gewoon zakelijk. Ja. En daar heb je helemaal gelijk in. En dat denken we ook. Mevrouw Van Huffelen is een hele lieve mevrouw. Komt aardig over, lieve stem. Volgens mij, het gaat goed klikken. Ja. Het gaat inderdaad goed klikken. Maar mevrouw komt gewoon de regeerakkoord uitvoeren. Ik denk het wel, ja. Kijk, dat wil natuurlijk niet zeggen... Het is natuurlijk onzin om te zeggen dat persoonlijke relaties in Nederland geen rol spelen. Of in de Nederlandse politiek geen rol spelen. Nee. Natuurlijk is dat hier ook zo. Hè? Maar je ziet dus dat, laten we zeggen, 3/4 jaar geleden waren Rutte en Sigrid Kaag van D66... Althans, Sigrid Kaag was niet meer van plan om met Rutte in een kabinet te gaan zitten. En het is toch gebeurd. Dat komt denk ik niet omdat Sigrid Kaag is gaan denken dat Rutte toch zo'n goede kerel is. Dat hij eigenlijk een heel aardige vent is. Maar gewoon omdat ze haar knopen geteld heeft. Het land moet toch geregeerd worden. Ik zet me daar maar overheen. Uiteindelijk hoeven we geen vrienden te zijn. We moeten zakelijk met elkaar dit land regeren. Nou, als ik het gevoel heb dat ik dat kan, dan gaan we dat zo doen. En dat is uiteindelijk toch wel een beetje de manier waarop Nederland daarin staat, ja. Meer dan veel andere, ook dan veel andere Europese landen, hoor. Ik bedoel, ook in Italië en in Spanje is het veel, Griekenland, is het veel normaler om en natuurlijk zit ik nou ontzettend te chargeren. Het is allemaal veel te generalistisch en het heeft allemaal nuances, maar in de kern zit er denk ik toch wel iets in. Antilliaanse politiek draait om relaties en Nederlandse politiek draait uiteindelijk toch meer om dossiers. Juist. Ja. Ik heb hier een andere vraag. In de regeerakkoord hier in Nederland, of de regeerakkoord van Nederland, denk je dat die wel kansen biedt aan Curaçao? Dus zie je dat het regeerakkoord wat kansen biedt aan de Curaçaose populatie? Nou ja, wat ik zelf de meest interessante, ten aanzien van de eilanden, de meest interessante zin vind, is dat dit kabinet voornemens is om te gaan onderzoeken hoe Aruba, Curaçao en Sint Maarten een stem in de Tweede Kamer kunnen krijgen. Ja, en er is dan sprake van een proportionele stem. Nou, we weten nog niet wat het gaat betekenen. Maar dat heeft de BES-eilanden al, maar dat is nooit gebeurd, toch? Nee, kijk. Dat is waarom het eigenlijk wel interessant is. De BES-eilanden, in ieder geval Bonaire, dacht, geloof ik, voor 2010 zelf, dat ze een zetel in de Tweede Kamer zouden krijgen. Ja. Ja, dat is in Nederland nooit ook maar een seconde serieus overwogen. Vanuit de gedachte dat... Nee, maar het zou niet kunnen, hè? Want onze grondwet, de grondwet zegt dat de Tweede Kamer gekozen wordt, en trouwens de Eerste Kamer ook, maar dan indirect op basis van evenredige vertegenwoordiging. Een van de sleutelonderdelen van evenredige vertegenwoordiging is dat iedere stem even zwaar telt. Als je Bonaire een zetel zou geven, dan zouden 10.000 Bonaireaanse kiezers een zetel in de Tweede Kamer kiezen, terwijl de kiezers in Europees Nederland met meer dan 60.000 moeten zijn voor één zetel. Dat zou dus zelfs volstrekt, het zou gewoon ongrondwettig zijn. Het zou ook helemaal niet gekund hebben, zonder de grondwet te wijzigen. Dus, maar, laten we zeggen, voor Aruba, Curaçao en Sint Maarten gaat het denk ik niet zo werken.
dat ze kiesrecht gaan krijgen. Ik denk dat er iets anders bedacht gaat worden. Ik denk dat er op de een of andere manier een soort van... Dat weet ik helemaal niet hoor, ik speculeer nu. Maar ik zou me voorstellen dat op de een of andere manier een soort van constructie gaat komen... dat vanuit de Staten iemand in Den Haag... in de Tweede Kamer gaat zitten en niet alleen zeg maar, dus bij aanwezig mag zijn, maar mee mag stemmen. Dus niet als lid, want dan zou het aantal Tweede Kamerleden 151 moeten worden, of 152. Ja. En de grondwet zeggen we helemaal dat het 150 is. Dus maar een soort van zo'n bijzondere gedelegeerde, maar dan één met stemrecht. En kijk, je kunt zeggen, ach, wat helpt dat nou? Hè? Heb je één stem of zo? Maar het gaat in die zin uitmaken dat als je elke keer als je een Rijkswet bespreekt, even aangenomen dat er zo'n model zou zitten, dan zit er dus, denk ik, namens alle 3 de eilanden, zit daar dus iemand. En die mag niet alleen, zeg maar, als een soort buitenstaander die toevallig in de vergadering aanwezig is het woord voeren. Nee, die doet echt mee en die stemt ook mee. Die kan dus onder omstandigheden, laten we zeggen, een meerderheid opleveren. Of juist tegenhouden. En ik kan me voorstellen dat dat ertoe gaat leiden dat het debat in de Tweede Kamer meer een debat wordt waar Aruba, Curaçao, Sint Maarten zelf deel aan nemen, in plaats van dat het een debat over Aruba, Curaçao, Sint Maarten is. Terwijl als je gewoon alleen maar kiesrecht zou geven, oké, dan zou Curaçao, als alle Curaçaoenaren met z'n allen op dezelfde kandidaat stemmen, dan zou je met heel veel pijn en moeite 2 zetels misschien in de Tweede Kamer net bij elkaar kunnen krijgen. En als alle Arubanen en alle Sint Maartenaren ook allemaal op diezelfde mensen gaan stemmen, dan kun je misschien net 3,5 zetel of zo. Maar dat gaat natuurlijk nooit gebeuren. En daarvoor is de politieke verdeeldheid op die eilanden ook gewoon veel te groot. Dus wat er zou gaan gebeuren is dat de stemmen van Curaçaose, Arubaanse en Sint Maartense kiezers gewoon verdeeld raken over verschillende partijen. Net zo goed als dat de Bonaireaanse, Statiaanse en Sabaanse stemmen, dat is een stuk minder, maar toch, dat die nu ook verdeeld raken over alle mogelijke politici. En daar zie je dus niks van terug. En dan zou het debat nog steeds een debat zijn dat over de eilanden gaat in plaats van met de eilanden. Met de eilanden, ja, inderdaad. Terwijl als je structureel bij iedere keer dat het Koninkrijk aan de orde is, in wetgevende zin of in controlerende zin, zit gewoon een aangewezen statenlid in Den Haag, voor alle 3 die eilanden, die ook echt mee stemt en mee beslist. Zo'n soort constructie, daar moet je wel het statuut voor wijzigen, maar dat kan het ja, dan heb je een heleboel. Hey, ik zou me voor, het gaat geen wonderen doen, maar het gaat wel uitmaken, denk ik. Nou, ik hoop wel dat in de toekomst dat wij erover kunnen met elkaar erover kunnen praten en op een goede beslissing komen. Hey, een week of 2 geleden, volgens mij, werd er gezegd dat dat de parlementariërs wouden een overleg gaan plegen in de Staten van Curaçao over dekolonisatie. Ja. Dekolonisatie. Het is toevallig niet doorgegaan. Nee. Maar dat bracht een grote verwarring op het eiland. En ook bij mij trouwens. Want als je het woord dekolonisatie een beetje gaat googlen, zeg maar, als je niet weet wat het precies is, dan kom je terecht in een soort koloniale regering. Dus er werd gevraagd, hoe zit dat precies? Ja. Waarom praten we over dekolonisatie? Zijn we nog steeds een kolonie? Denk je hierover? Ja, weet je wat het is? Kijk, dit komt natuurlijk eigenlijk van Sint Maarten, hè? Ja, wij zijn hier al een aantal jaren. Ik ga, vermoedelijk binnenkort, ergens dit voorjaar, een paar dagen naar Sint Maarten toe om ook hierover te praten. Het punt is, en moet ik even een beetje technisch worden. Dat kan niet anders. Dus vergeef me dat ik ga nu even een beetje als jurist praten, maar dat moet nou even. Het handvest van de Verenigde Naties, hè? Dat is in 1945 gemaakt. Ja. In dat handvest van de Verenigde Naties, waar het Koninkrijk der Nederland natuurlijk gewoon lid van is, we zeggen gewoon lid van de VN, met z'n allen, Europees en Caribisch Koninkrijk, daar staat een hoofdstukje in, dat gaat over dekolonisatie. Omdat een van de doelstellingen die de VN in 1945 had, was het dekoloniseren van die landen en gebieden die nog koloniën waren. Er waren er toen natuurlijk nog heel veel. Heel Afrika was nog een kolonie. Wij hadden Indië nog. Je had nog hopen koloniën. Nou,
En om die dekolonisatie te bevorderen, staat er in het handvest, is er een dekolonisatiecommissie. En alle landen die koloniën hebben, moeten sinds 1945 aan die dekolonisatiecommissie rapporteren over de stappen die ze aan het zetten zijn om te dekoloniseren. En er zijn verschillende manieren waarop je kunt dekoloniseren. Onafhankelijkheid ligt voor de hand natuurlijk. Maar heeft de Algemene Vergadering van de VN altijd gezegd, of altijd, maar al best heel lang, er zijn ook andere manieren. Je kunt ook volledig integreren in een ander land. Dat kan. En je kunt ook een vrije associatie aangaan met een land. En je kunt ook nog heel iets anders doen wat je zelf bedenkt. Een soort van catch-all. Weet je, het is een van deze drie of nog iets anders. Nou, en in 1954, we hebben natuurlijk in 1949 is Indonesië onafhankelijk geworden. Dus toen hadden we daar verder niks meer mee te schaften. En in 1954 heeft het Koninkrijk, dus namens Nederland, Suriname en de Antillen, het statuut toen aangeboden. Ja. Aan de VN. Met het argument, nou, dit is onze dekolonisatieregeling. Wij geloven dat we door dit te doen, dat Suriname en de Nederlandse Antillen dan voortaan gedekoloniseerd zijn. Want ze krijgen heel veel zelfbestuur. En daarnaast krijgen ze een aandeel in de besluitvorming in het Koninkrijk. En ze hebben bovendien met ons hierover onderhandeld. En ze willen dit vrijwillig aanvaarden. En hiermee akkoord gaan. Dus ja, het is ook hun eigen keuze. Dus wat ons betreft is dit onze dekolonisatie. Nou, het statuut is dus aangeboden in het Nederlands, het Engels en het Spaans. Voor de Latijns-Amerikaanse landen. En dat is toen onderzocht. Er zijn vragen over gesteld door de dekolonisatiecommissie. Die heeft het Koninkrijk proberen te beantwoorden. En toen waren er nog steeds wat twijfels. En om die twijfels weg te nemen, heeft Nederland toen aan de toenmalige minister-presidenten van de Nederlandse Antillen en Suriname, want die hadden natuurlijk al een vorm van zelfbestuur, voorafgaande aan het statuut, gevraagd om in de VN dus te getuigen en te zeggen: nee, wij vinden onszelf nu gedekoloniseerd. Dit is wat ons betreft echt een zinnig model. Hier willen we mee verder. En dat heeft toen die commissie over de streep getrokken. Maar, and this is where it gets interesting, in die resolutie die toen aangenomen is, daar staat iets heel geks. Want op basis van dat artikel in het handvest, dat is artikel 73, daar zit een soort van automatische koppeling tussen twee dingen. Een land heeft gedekoloniseerd en omdat het gedekoloniseerd heeft, hoeft het niet meer aan de VN te rapporteren over zijn kolonie, die gedekoloniseerd is. Dat is op zich logisch. Je bent geen kolonie meer, dus het land dat jou gekoloniseerd had, hoeft nou niet meer te rapporteren, want je bent geen kolonie meer. Geen kolonie meer, ja, inderdaad. En bij bijna alle andere landen die dus zo'n voorstel voor dekolonisatie gedaan hebben, heeft de dekolonisatiecommissie op een gegeven moment gezegd: oké, je hebt gedekoloniseerd, dus je hoeft niet meer te rapporteren. Maar dat is ten aanzien van Suriname en de Antillen niet gebeurd. Er is niet met zoveel woorden in die resolutie gezegd dat er gedekoloniseerd was, maar er is wel gezegd dat het Koninkrijk niet meer hoeft te rapporteren. En dat kan eigenlijk niet. Want die dingen horen bij elkaar. Als je dat artikel leest, dan is dat eigenlijk, zijn die onlosmakelijk met elkaar verbonden. Maar dat is hier dus niet gebeurd. Het een is niet gezegd en het ander wel. En het Koninkrijk der Nederlanden stelt zich dus sindsdien op het standpunt: luister, wij hoeven van de VN niet meer te rapporteren, dus er is gedekoloniseerd. Maar dat is niet zwart op wit gezet. Het is niet met zoveel woorden in die resolutie gezet. Dat is heel gek. En het heeft er waarschijnlijk mee te maken dat er bij een aantal landen, waaronder Argentinië, Brazilië en ik dacht ook India, dat ze toch niet helemaal goed de vinger erachter onder krijgen wat dat statuut nou precies aan het doen was. Omdat het natuurlijk ook een hele complexe regeling. Het is voor ons al ingewikkeld. Laat staan als je dus als ander land dat voor buitenstaander. Ja, het is een hele ingewikkelde constructie. En het gevolg is dus dat we dus nu zitten met een model waarin dus twee dingen die eigenlijk niet tegelijk waar kunnen zijn, wel waar zijn. Het Koninkrijk hoeft niet meer te rapporteren, maar er is nooit met zoveel woorden gezegd dat er ook echt daadwerkelijk volledig gedekoloniseerd is. Nou, en dus op Sint Maarten, die Pro-Somalika Foundation en ook Ban Bonaire Beck bijvoorbeeld, die stellen zich op het standpunt dat omdat dat dus niet uitgesproken is, je dus niet kunt zeggen dat er volledig gedekoloniseerd is. Okay. En zeg het maar. Ik weet het ook niet goed. Hoe kan dat een recht getrokken worden?
Ofwel door de VN zo gek te krijgen dat er een nieuwe resolutie komt waarin gezegd wordt er is gedekoloniseerd. Ofwel door je op het standpunt te stellen dat er niet gedekoloniseerd is en opnieuw te gaan onderhandelen. Ofwel door te zeggen wat het Koninkrijk eigenlijk sinds 1954 altijd gezegd heeft en wat ook op de Antillen en Suriname tot, een paar jaar geleden altijd voor waar gehouden is. Dat het feit dat de rapportageplicht verdwenen was, betekende dat Suriname en de Antillen geen kolonie meer waren. En na 1975 dus ook dat de Antillen geen kolonie meer waren. En ik zeg zelf altijd als ik hierover... Het is ingewikkeld, maar ik ben zelf... met het pistool op de borst zeg ik geloof dat je moet zeggen dat er wel gedekoloniseerd is. Oké, maar Gerard, wilt u mij vertellen, een land zoals Suriname, onafhankelijk land, nog steeds gedekoloniseerd is? Kijk, voor Suriname houdt het in feite... Voor Suriname telt het niet. Okay. Als je onafhankelijk wordt, is het evident. Ja. Het probleem is dat het statuut dus nooit helemaal volledig het officiële stempeltje gekregen heeft, goedgekeurd door de decolonisatiecommissie. Ja, u hebt volledig gedecoloniseerd. Oké, maar waar begint een nieuw proces nu dan om gedecoloniseerd te worden? Voor wie dat willen? Niemand die het weet. Omdat tot een paar jaar geleden het namelijk nooit een probleem was. Omdat iedereen er altijd van uitgegaan is dat het gewoon wel in orde was. Ja, maar Gerard, dit is een heel ingewikkeld situatie. Wie moet deze kar gaan trekken? Nederland? Wie moet het gaan trekken? Het punt is een beetje dat wel eens eerder geprobeerd is vanuit de Antilliaanse... Betico Cruz heeft het ook wel eens geprobeerd, hè? Toen hij Aruba nog weg wilde krijgen onder de Curaçaose heerschappij. Zoals het op Aruba toen heette. En alle pogingen die nu toe ondernomen zijn om bij de decolonisatiecommissie van de VN de discussie weer op gang te krijgen, zijn tot nu toe altijd stuk gelopen. De commissie heeft altijd gezegd, geen rapportageplicht meer, dus wat ons betreft is het dossier gesloten. En, dus als dat zo blijft, dat weet ik niet, maar als het zo blijft, dan zul je dus met elkaar die discussie aan moeten gaan. Maar Nederland heeft daar geen enkele behoefte aan, omdat Nederland dan heel snel in die oude fixatie schiet. Ja, hoor eens, dekolonisatie. Als jullie onafhankelijk willen worden, be my guest. Maar daar hebben we nooit een probleem van gemaakt. Misschien is het ook handig om als een docent zijnde dat jij het verschil uitlegt van dekolonisatie en onafhankelijkheid. Ja, dat is wat ik net al probeerde te zeggen. Hè. De VN heeft gezegd, er zijn verschillende manieren waarop je kunt dekoloniseren. Je kunt onafhankelijk worden, maar je kunt ook integreren in een ander land. Je kunt een vrije associatie aangaan. Geen mens weet wat dat is. Of any other form freely chosen by the population of the territory itself. Zoals de VN wel eens gezegd heeft. Ja, dat kan dus... Weet je, het enige is... Eigenlijk komt het erop neer. Je bent gedekoloniseerd als je het er met z'n allen over eens bent dat je dat bent. En waar het om gaat is dat de VN zeker wil weten dat de mensen die daar wonen tevreden zijn met de status die ze hebben. Als dat zo is, dan ben je dus gedekoloniseerd. Het gaat om Maar wie heeft hier voordeel van, Gerard? Wie heeft hier voordeel van? Wie heeft hier nadeel? Want kijk, dit is een aspect... Waar precies voor- en nadeel van? Nou, bijvoorbeeld Nederland als kolonisator heeft die voordeel dat wij nog steeds min of meer die stempel nog steeds niet heeft gehad. Heeft die voordeel aan? Sterker nog, het ministerie van Buitenlandse Zaken stelt zich dus ook nu nog steeds op het ook vrij principiële standpunt. Er is gewoon gedekoloniseerd. Want er is geen rapportageplicht meer. En het handvest legt die link. Dus omdat wij sinds 1955 niet meer hoeven te rapporteren, zijn de Antillen sinds 1955 gedekoloniseerd. Punt. Dat wil niet zeggen dat er niet over een verandering van de status gesproken kan worden. Dat heeft Nederland natuurlijk altijd, dat is in 2010 ook gebeurd. Maar daar gaan die eilanden dus niet eenzijdig over. Behalve als ze onafhankelijk willen worden. Nederland heeft altijd gezegd, als ze onafhankelijk willen worden, dat is een eigen vrije keuze en daar zullen wij zonder meer aan meewerken. Maar iedere verandering van status waarbij je wel binnen het Koninkrijk blijft en dus betrekkingen met Nederland blijft houden, daarvan zegt Nederland, daar willen wij dus wel over meepraten. Want je wilt met ons verbonden blijven. Dus het gaat ons ook aan, dus willen wij het daar wel mee eens zijn. Dat kunnen jullie niet eenzijdig als Antillen, als Antilliaanse eilanden vaststellen en het ons dan mededelen. Dat was in 1954 niet zo, dat is nu ook niet zo. Dus wat Nederland betreft is het dossier gewoon gesloten. Er valt over alles te praten.
maar dan wel met Nederlandse instemming. En wat Sint Maarten nu een beetje lijkt te suggereren, is dat omdat er dus wat sommigen op Sint Maarten betreft officieel niet gedekoloniseerd is, en dus het zelfbeschikkingsrecht niet uitgeoefend is, Sint Maarten dus eigenhandig aan Nederland voorwaarden kan opleggen over hoe het verder moet. En ik weet helemaal niet of ze dat ook echt vinden, maar die indruk bestaat in Den Haag. Die indruk bestaat in Den Haag dat ze dat op Sint Maarten vinden. En daarvan zegt Den Haag, ja, zo werkt het niet. Ja, onafhankelijk worden, prima. Daar gaan jullie helemaal zelf over. Maar verandering van status... Maar Gerard, ik had... Nee, ga door. Nee, ik had het over voordelen en nadelen. Omdat ik had iemand horen zeggen, oké, we zijn nog steeds een kolonie. Dat betekent dat Nederland een bepaalde, hoe zeg je dat? Bepaalde verantwoordelijkheid voor ons hebben. Gratis geld, gratis dit, heel veel dit. Klopt het? Nee, dat is natuurlijk onzin. Kijk, als je een kolonie bent, betekent het vooral dat je zelf nergens iets over te zeggen hebt. Dat betekent het vooral. Ja. Een kolonie wordt bestuurd door een ander, zonder dat de bevolking van die kolonie daar zelf iets over te zeggen heeft. Je hebt niks te vertellen. Nee, dat is de situatie zeg maar van voor 1936 ongeveer. Voor de eerste Antilliaanse staatsregeling van Curaçao, zoals die toen nog heette. Dat is, en inderdaad, het betekent ook dat het moederland voor je moet zorgen, maar ja, dan maakt het moederland wel helemaal zelf uit hoe het dat doet. Ja, goed. Ja, en daar heb jij dus zelf niks over in te brengen. Dat is... kijk, in zekere zin is het tragische van het... Dat vind ik al jaren, is het tragische van het statuut, dat Nederland samen met Suriname toen en de Antillen erin geslaagd is om een regeling te maken die zo complex is, dat hij aan de ene kant een vorm van autonomie verschaft heeft, die volgens mij er bijna nergens in de wereld voorkomt, short of independence, maar die aan de andere kant dus zo ingewikkeld in elkaar gezet is, dat de VN er kennelijk niet helemaal van overtuigd was dat dit wel echt dekolonisatie was. Terwijl die Franse eilanden, die gewoon integraal deel van Frankrijk zijn, die hebben geen moer zelfbestuur, helemaal niks. Frans Sint Maarten heeft niets in te brengen in Frankrijk, maar is wel gedekoloniseerd. Volkomen. Ja. Want Maar Gerard, kijk, zoals deze mevrouw het formuleert, zij heeft het ook op deze manier begrepen in de wandelgangen. Ja. Dus als het goed begrijpt, zolang we niet gedekoloniseerd zijn, heeft het Koninkrijk de plicht om Curaçao financieel te ondersteunen. Nee, dat is dus niet zo. Nee, dat is helaas niet waar, nee. Het betekent, wel in die zin dat Nederland dus dan voor die kolonie moet zorgen, maar ja, Nederland maakt dan wel helemaal zelf uit hoe. Natuurlijk zou dan, want in het handvest staan ook plichten die je hebt ten aanzien van je kolonie, hè? Maar het enige rechtsgevolg dat daaruit voortvloeit is dat Nederland dan weer elk jaar een briefje naar de VN moet sturen hoe we dat zo'n beetje aan het doen zijn. En ja, de VN kan niet het leger sturen dus als wij een briefje sturen met we zorgen hartstikke goed voor Curaçao. Nou ja, dan is het zo. Dit is toch niet verwarrend? Het wordt niet tijd om dit toch een beetje duidelijk en naar voren te brengen, zodat het een soort discussieplatform krijgt om hierover te praten. Want ik vind het een best ingewikkeld verhaal. Dat is het ook. Ja, en wat ik al zei daar straks, ik kan het ook niet, het is gewoon niet vreselijk eenvoudig. Wat ik al zei, ik moet even een beetje technisch worden, dat kan niet anders, omdat het een heel technisch probleem is. Maar heel simpel gezegd, nog een kolonie zijn is niet a ticket to free money. Okay. Dat is niet. Nee. Okay. Hey, jongens, wij gaan richting de sluiting. Heb je nog een vraag, Hedy? Nou, ik vind het een heel interessant gesprek met u, Gerard. Voor mij kunnen we 2-3 uurtjes blijven praten. Zeker. Ja, er is heel veel te bespreken. Ik denk dat we toch een keertje nog met elkaar, ik denk over een maand of 2-3, met elkaar moeten dit bespreken. Nee, lijkt me heel goed. Het is in belang van onze mensen. Is ook zo. En zeker wat we ook de volgende keer meer aandacht gaan besteden, is ook hier in Nederland. Hoe gaat de regering hier? Wat zijn de knelpunten hier? Want wij hebben het daar over Kogo en dat soort dingen. Maar hier hoor je elke dag over stikstof, over de huizen. Dat soort zaken. Dan is het ook... Koho interesseert in Nederland verder, behalve een paar deskundigen en een gek zoals ik, verder niemand. Nee. Gerard, even tussendoor. Weet je wat het leukste van de hele situatie Knops was?
Knops was voor de eilanden zo belangrijk. Ik werk in een hele groot bedrijf en ik zeg, de ene Knops moeten we gaan interviewen. Ik vraag, wie? Is Wie dat? is dat? Knops? Ja. Niemand kent die Knops. Nee. Niemand kent hem hier, nee. Precies. Nee. Nee. Inderdaad zo. Hey, Gerard, hartstikke bedankt voor je tijd Jullie vandaag. ook. Zeer Eet bedankt. smakelijk straks. Ja, dankjewel. En we spreken nog, hè? Zo is het. Gerard, bedankt hè. Ja, hey, jullie ook bedankt. Oké. Bedankt. Doei. Bye. Doei. Boa noite. Doei. Eddie, como é, ué? Tremendo. Me gusta mais me te quero hopi programa hopi informativo, educativo, com imenso por si for dia. E pergunta de decolonização que manda que palácio. Sim, antwoord te surpreender-me, sim. Mas eu nunca me vai inhoudelijk. Que está passando, pero professor Gerard Hoogst expliquei. É technisch verhaal. Pero dat algo conosco se bem back de je Javier Krafts queremos. Seguro. Me também te quero que nós temos que aprender de passou proximamente a reunião 5 horas de chamada em parlamento por si. Sim. Olha que a reunião que vai chamar com preparar-nos em uma tapa. Pero não sei se Javier, op je in de mês, se coisa um pouco belachelijk. Pero tem trofee ding ik koos toch, so Gerard me dizer. Passou tu coisa com na bai completamente bom. Bom, juist. Ah, meu Deus. Ando mino amida a reunião para esse man aqui de ba a gente no parlamento já luna wordt dan ting minister-presidente de sostém de liquidez met elkaar de primeira reunião que tem dus we doen paar reunião mas desse man com nosso presidente aqui pero esse mino a mídia de ba agenda de parlamento ainda sina que tem seguro me laga nos followers não sabe me te quer que essa aqui nós chega na final para hoje aqui então base aqui mas nem nós seja aqui base aqui to start once a cup, always a cup. Ambo, mi tabi sabo awe nanting pami crème de la crème. Miti machigana mis di mida royer sigur akilado dem programa. Miss Coast tambe, Abby Jules tambe, Shadwini Senya, mi kementa police nangu. E gaina anki no mane royer. Tenke ta na raspa e ta nyung hende no talaga pasa. Ta mane bohik bota hanya segaje. Tungai ko menturenda de tem que tava na BNO ambo ta polícia não bota minha na traha o amor na trapa com o policial que me seguro aqui dado interessante para mira o programa aqui apresentar para Angel Petronilia ele vai conduzir o programa de Once a Cop Always a Cop e danke nabo e danke nabo para amanhã que eu esqueci não para anunciar ainda mas se nós quer declarar nós vamos conseguir negócio amanhã que eu esqueci este entrepreneur hoe chamo se quer aprender. Me tratando de boende é se me quer declarar que nós sobre de negócio, anto já domingo já sábado se tá livre. Já domingo tá na MBC já sábado o me tá se que me automaticamente tá livre. Me não pode em que coisa de outra de uma maneira para mim esse programa. Pero já domingo se nós tem com outra edição de analisando. Mas coisa que ainda não satisfação. Esta para mim foi programa hobby bom, se maneira aqui mais via. Seguro. Só não vai para quantidade, vai para qualidade. Que não vai dar chuchu Florida. Sim. Inbox me qualquer coisa, então nós planeamos mais programa não tá me dirigir para Bolsonaro Aruba inana. Que me com mil amor no me assim essa aqui também. Nós gente que nós precisa evitar de Aruba, para porque só também nós estamos bem pensar. Seguro, me doen aqui. Zeer leerzaam, goed uitgelegd, speel ik op korte termijn vervolging van. Thanks, guys. Fundação Feminina. Minsa kuta na Holanda of na Kosovo, na una Fundação Feminina, tá? Danke para o comentário. Danke para o comentário, seguro. Hey, Shana, nós falamos aqui na lá que nós bisa até amanhã que eu esquento, que é um beijo aqui, once a cop, always a cop, despesta, Spectrum e Shana, mas eu com Nelson away. Suka beijo, não tá bom away. É também papi over the Evonos na que do último dia, né? Ainda não que gana avaku a Evonos, tá naga na primeira manhã. Escuta Nelson aqui dato. Ai, Joberata, quem? Ai, Joberata. Naga na praia.